Luc Volders maakte de muziek. Ze stonden vorig jaar in de halve finale. Nu voor de eerste keer in de finale. Ze weten zelf niet meer hoeveel maanden ze zien. Beetje lastig tellen soms. Soms sturen ze een paar dubbel. Daar kunnen ze zelf gewoon niets aan doen. Ze vragen zich af, is dat nu Luc? De clown uit Meersen? Is dat nu Luc? Is dat nu Ja, dan wel liedje nummer 6. Is dat nu Luc? Neem ze niet de muts met, joh. Dankjewel.